Sportclub Heerenveen middenvelder Daley Sinkgraven zette van de middag zijn handtekening onder een nij 3-jarig contract. Sinkgraven is een exponent van de eigen jeugdopleiding. Heerenveen zit er wel in een roerige periode, maar wat wel al jaren goed rint, dat is de jeugdopleiding. Het een naar het orentalent breekt terug. Hakim Ziyech, Pele van Anholt, Luciano Slagveer, Kenny Otigba, om er maar eens een peer te nemen. In de laatste competitiewedstrijd, zijn NEC, speelden maar liefst 6 jeugdspelers mooi. Aan tafel is verstaankundige Berbe van den Berg. Welkom. Ja, Berbe, daar spelen zelfs echt een rol bij de jeugdopleiding bij Sportclub Heerenveen. Bist er bot bij belutsen. Ja. Waar hoort die vrouw met wandelen? Nou, waar ik vooral mee bezig ben is de mentale begeleiding, maar ook vooral het fysieke. En moet je denken aan balans, aan lenigheid. Maar dat doe ik natuurlijk niet alleen, dat is met een team. En het hele trainersteam is echt sinds dit jaar ook veel meer samengegroeid. Dus we willen er echt als doel hebben dat we de voetballers zowel fysiek, technisch, tactisch en mentaal zo goed mogelijk afleveren richting het eerste. Ja, want 80% het wel eens zijn, dat is eigenlijk mentaal, hè? Ja, en dan verwacht je natuurlijk wel dat het fysieke op een gegeven moment zo goed is en het technisch en het tactische ook. Want ja, als je eenmaal in het eerste staat, dan verwacht je dat iedereen kan voetballen. Nou, en dan gaat het erom van, ja, kun je omgaan met de druk en omgaan met foutjes die je eventueel maakt. Ja, maar dat ben ik wel nieuwsgierig naar. Want wat had een jonge talent nog nodig om echt definitief tot te breken in de Nederlandse Eredivisie? Nou, ik denk een hoop lef, doorzettingsvermogen en gewoon de wil om alles te geven. En daar train je hem op? Ja, daar trainen we onder andere op en dat doen we samen, ja. Ja, want als je zelf werkt op de tribune? Ja. Toch? Hij is een seizoenkaart van Sportclub Heerenveen. Ja. En dan just die jonge jongens. En bist dan echt grutsk. Zei iets van, ja, dat ben mijn jongens. Nou ja, weet je, ik denk dat als ik om me heen kijk, dan zie ik een hoop trotse coaches ook. Zeker de afgelopen jaren. Van, ja, het is ons gelukt, jongens. En Tjalling zegt wel eens van, mijn doel is 75% van de jeugdopleiding moet in het eerste staan. Nou ja, dat is wel een mooi doel en daar komen we wel steeds dichterbij. Ja, nou, we zijn intussen heel benijd hoe dat het er aan uitziet, hè, die oorpak van Jim. Daar hebben we even een mooie reportage van. Jij ging naar Berber. Waarom ging je naar Berber? Waarom gaat hij boksen? Waarom gaat hij boksen? Weerbaarheid. Waarom ga je naar Jalmar? Voetenwerk, snelheid gaat hij daarheen. Ruben voor keeperstraining, speciaal reflexen. Durven fouten te maken. Durven fouten te maken, kijk, dat vind ik een cruciaal punt. Maar dit is hartstikke goed, want voetballers zijn gemiddeld genomen, bewegen in het algemeen zijn slecht. Ze zijn heel specifiek, rennen dus met de bal al bewegen, maar ze hingen heel vaak in hun gewrichten, zo zeggen. Hè? Dus ze broeken hun energie die ze hebben, broeken ze veel te weinig. Vast, hè? Hoe was het voor jou om een foutje te maken en dan gelijk door te gaan naar de volgende? Ja, het is niet heel lastig. Dat ben ik op zich al gewend. Ja. En gewoon als je een fout maakt, dan moet je doorgaan, dan moet je die volgende bal focussen. Ja. Want anders maak je meer fouten en dan maakt het alleen maar erger. Don't stop. Go on, go on, go on. Come on. Overspelen en balletjes vangen. Wat de bedoeling is dat ze dus meerdere dingen tegelijk doen. Dat ze door de balletjes breed gaan kijken. Dat ze dus niet alleen maar naar de bal gefocust zijn. En dat ze ook dus, voordat ze de bal ontvangen, moeten ze klappen in de handen. Dan krijg je als het ware stress in je hoofd. Voetbal is niet alleen fysiek en een bal spelen. Het is ook in je hoofd. Dus het is wel belangrijk dat we andere dingen krijgen. De inzichten verloor je wel, hè? Want we rennen als je de grenzen van de deftig zijn belasting en belastbaarheid. Hè? Dus wat kan het lief aan? En dat je de voorwaarden net creëren dat het lief meer aan kan, dan is je grens in trainen bereikt. Nou, hier mij verlies je als het ware een grens en kan je dus weer een extra dimensie op het veld brengen. In, buik en uit. En voel die rust. Nou, 3 in, 1, 2, 3. En 6 uit. Door. Pak. Ervaar je nu de rust in je lijf? In de stress? Ja, wel rustig. Rustig van. Als je druk bent op het veld, is het eerste wat je doet, ga naar je adem toe, zoek rust op en word alert. Kom, pak. Ga door. Nog 2. Goed.
is niet te doen, hè, voor die jongens. Ja. Wel? Ja, is wel te doen. Nee, ze zijn nu in het rood gegaan en nu brengt ze in de rust. En we hebben actieve rust door met coördinatie bezig te zijn. En dat leer je dus ook om in een wedstrijd, als je onder hevige spanning staat en als je heel erg in het rood zit, dat je toch weer terug kan naar de rust. We zijn nu met 2 mentale coaches. En omdat we ook weten dat 80% van presteren mentaal is, was het cruciaal om daar ook in te werken. Want als dat 80% is, ja, dan moet dat gewoon beter. Wat is jouw rol in dit barn? Heel vroeger had ik het betocht. En nou ja, weer met jongerij, weer de eerste, dus in 2007. En daarna had Jan de Jong het oppikt en Tjalling, met z'n tweeën. En mijn rol is nu dat ik met Tjalling praat, dus ik zie een jongen voetballen. En ik denk van nou dat en dat, dat is hoe we in de zaal werken moeten. Dus dan zeg je Tjalling, met die maar dat wel, met die dat, met die dat. En dan kom ik te zien of ze doen wat wenselijk is. Ja, Berber, ik zit je bij een soort vernuivering naar de Sjen, want dit heb ik nog nooit eerder zien. Nee. Maar hoe waard je hier in de toch wel conservatieve voetbal vooral op reageert? Nou ja, meestal is het een soort van, als trainers wel eens komen van andere clubs, en dat gebeurt wel regelmatig of uit het buitenland, dan zie je echt die ogen groter worden en zo van, oh, wat is dit, dat willen we ook. En ja, dat is natuurlijk super. Het is gewoon, we hebben echt een uniek concept gewoon binnen de hele jeugdopleiding. En dat is niet alleen in de turnal, maar ook op het veld doen we dingen met weerbaarheid en wendbaarheid en mentale stress ook door heel veel dingen tegelijk te doen. En ja, het is echt onderdeel geworden van de hele trainingen. Ja, en komt Marco van Basten, de H-trainer, komt die wel eens te Sjen? Ja, die komt wel eens. En vanuit het eerste is het belangrijk, tenminste nu is het zo dat de spelers zelf komen die zelf gemotiveerd zijn. Maar in de toekomst zou het natuurlijk mooi zijn dat het hele team er staat. Ja, maar vindt hij het wat van Basten? Want ik heb wel eens begrepen dat hij nou een beetje zijn betinkingen heeft. Ja, nou dat weet ik niet. Maar wat ik wel heel mooi vind is dat bijvoorbeeld donderdag was Kenneth Otikba nog hier. En die ging onvoorwaardelijk. Die heeft een doel en die zei van ik kom en ik wil dit doen en ik wil dat doen en ik wil dat doen. En nou, die gaat met een glimlach naar huis. Nou ja, dan heb je een mooie dag. Ja, want Van Basten, dat weten we natuurlijk al lang, die gaat voort. Je moet dus echt bekendmaken dat eigenlijk de hele trainerstaf gaat voort. Ja. Alleen nog Timo Kompen bloot om, maar Henk Herder bijvoorbeeld al jarenlang de assistent-trainer, die gaat voort. Ja. De keeperstrainer gaat voort. Ja. Dan moet aan zijn nieuwe H-trainer komen. Die moet je wel achterstaan van zelfs. Ja, echt van bovenaf wordt ook gezegd van dit is de jeugdopleiding en we willen een coach die dat doorzet naar het eerste. Dus dat is echt een voorwaarde. Een Hudde Eersk. Ja. Die moet de volgende H-trainer moet je 100% achterstaan. Ja, dat moet gewoon geïntegreerd worden. Weet je, het mentaal en fysiek en technisch en tactisch, dat is gewoon één training. En dat kun je niet meer loszien als een eiland. En we hebben nu de mogelijkheid met zoveel coaches om dat te doen. Ja, waarom zouden we dat niet doen? Ja, je traint dus op wendbaarheid, op allerlei verschillende dingen. Maar echt, je trainen om leren te winnen. Ja, we hebben 5 thema's. En die 5 thema's komen uit het eco-coachen. Wat dus betekent dat sporters een leven lang fysiek en mentaal fit blijven. En die thema's gaan over weerbaarheid. Ja, Maar hoe leer je om in je winnen? Hoe leer je dat? Dat heet ook gewoon in je? Of... Ja, nou winnen is bijvoorbeeld al een houding die je aanneemt. Hè. Zodra die spelers op het veld komen, moet dat veld eigenlijk van hun zijn. Maar winnen betekent ook omgaan met verlies, omgaan met tegenslagen en vooral ook omgaan met succes. Ja, want als het dan goed gaat, en het gaat heel goed, dan mag het nooit gebeuren dat je dan achterover gaat leunen en je denkt van nou, dat komt wel. Dat je het gaat onderschatten en dat heeft alles te maken met fysiek en mentaal. Oké, ja. Nou, dus staat dichter op die club. Waar wordt de Nijhaar-trainer? Geen idee. Geen idee? Nee, ik meen het oprecht. Ik heb geen idee. En wat wordt het eerstvolgende talent dat Trobrekkerseel bij Heerenveen? Nou, ik denk dat Daly, die net contract heeft getekend, die zal volgend jaar wel een grote rol gaan spelen. Oké, dat denk ik. Dankjewel. We horen het in de gaten. Berber van den Berg.